Je kijkt naar de sneak preview van de nieuwe bioscoopfilm De Marathon. Waar zijn jullie van? De making of? Ik ben er te goed in dit soort dingen, hoor. De Marathon is een hartverwarmende comedy van regisseur Diederik Koopal, waarin vier Rotterdamse garagemedewerkers de uitdaging van hun leven aangaan door te trainen voor de Marathon van Rotterdam. We nemen een exclusief kijkje op de set en volgen de dagelijkse routine van de cast en crew. Als het zo doorgaat, wordt het een lachfilm. Doel. Voilà, omhoog, ik kom door de marathon. Hoe duurt dit gelul nog lang? Want ik zit echt aan bij je te krijgen, hè? Als die jongen me omspreekt. Pssst, jongens, de omspreekt. Ja, onduidelijk, dat dan weer wel. Laat mij maar even, Joes, jij vertaalt. Dat is niet nodig. Ik spreek uitstekend Nederlands. Ja. Wij dachten zelf aan 5,000-6,000 euro de neus. Dat is een beetje te veel. Jullie zijn dik, lelijk. Dat zei ik toch? Zoveel schoonheid in één film, hè? Die vier mannen, de Brad Pitt van de lage landen, zeg maar. En dat dan samen in één shot op een doek. Ik denk dat dat te veel is voor de gemiddelde vrouw en ook voor de gemiddelde nicht. Echt gestopt. De Marathon betekent het speelfilmdebuut van regisseur Diederik Koopal, die veel succes oogste met een aantal zeer memorabele commercials. Sowieso mijn eerste speelfilm. Een enorm avontuur is het. Ja, ik ben heel benieuwd dat allemaal. Maar ik heb er vol vertrouwen in. De allereerste opnamedag is meteen de heftigste. Er moet namelijk een aantal scènes gedraaid worden tijdens de echte Marathon van Rotterdam. We zijn begonnen en we gaan ervoor. Omdat deze marathon maar eens per jaar wordt gehouden, is er ook maar één kans om de opnames te maken. De druk op de cast en crew is dus enorm groot. Okay, ready? Het resultaat was, ondanks dat het een hele moeilijke operatie was, is het toch verbluffend goed geworden, vind ik. Niet alleen de marathon, maar ook de rest van de film is grotendeels opgenomen in de stad Rotterdam. Tot grote vreugde van de cast. Ja, Rotterdam vind ik leuk. 10 pas en ik ben thuis. Ik heb nog helemaal nooit iets Rotterdams gedaan. Dus daarom wilde ik zo graag meedoen. Eindelijk een keer mijn Rotterdamse accent kwijt kan. Heb je iets gehoord van Marie? Nee, alles weggehaald. Bij Marie? Door wie? Marokkanen? Nee, door de dokter. Omdat de hoofdpersonages rasechte Rotterdammers zijn, komen de mannen in opstand wanneer ze van trainer Youssouf een oefenmarathon moeten lopen in Amsterdam. We hebben wel een probleem. Wat? Nou ja, het is in 020 en dat wisten wij dus even niet. Nou, er is toch ergens anders een loopie? Blijswijk, Berkel-Rubenreis, Giebroek voor mijn part. Ja, kijk, als Lee langs de arena loopt, dan spuit de stront spontaan zijn reet uit. We hebben dus heel veel opnames in Rotterdam gehad, gelukkig. En we hebben 3 dagen in Amsterdam gehad. Nou ja, dat gaat dan ook gelijk fout. Aan de Amsterdamse grachten heb ik heel mijn hart. En of je wat beelden kent van Amsterdam, het is zo mooi. Ik was er nog nooit geweest. Ze hebben grachtenpandjes, ze hebben homopaaltjes, ze hebben echt alles. Het is alleen verzakt. Actie! Hey, van Stoofhoven, wat ben je nou aan het doen, man? Misschien kun je even een handje helpen. We zijn vanavond wat eerder, mijn moeder de vrouw thuis. Helpen? Ik zeg fijne dagen. Heb je een chromosoompje te veel? Trekgeit. Het is bijna dat als je je grappen hoort over 020, dat je ook wel bijna al voelt, hè, het is een leuke grap, maar ze menen niet echt. Op de hand! Kameraden! Hoe is het om met Amsterdammers te werken? Nee, dat ga ik nooit meer doen. Nee. Dat is echt de laatste keer geweest, ja. Ik kan daar niet tegen. Nee. Ik heb wel de indruk. Ik heb wel een indruk. Ik kan je even, hè? Dat je mijn vrienden aan het worden. Ja, maar dit is dus weer een Amsterdammer die op de achtergrond dan nu heel veel kabaal maakt. Terwijl ik een interview heb. Is niet leuk, hè? En zo doen ze dat voortdurend tijdens de filmopnames. Je hebt gekeken naar de sneak preview van de nieuwe bioscoopfilm De Marathon. Volgende week is er weer een sneak preview. Tot dan!